Stel je eens voor, 24 uur in de natuur zonder mobiele telefoon. Geen berichten, geen sociale media, alleen jij en de rust van de natuur. Ben jij een beetje kampeerder? Ja, ik vind het heerlijk. Ja? In deze overdenking volgen we een aantal jongeren die de uitdaging aangaan om volledig los te komen van de digitale en sociale wereld. Wat brengt de natuur, de stilte, het op jezelf teruggeworpen zijn hen? En wat ontdekken ze over zichzelf? Dat wordt echt leuk. Die telefoon, dat is natuurlijk een grote bron van afleiding. Verslaving en hoe je het allemaal kan noemen. Iedereen zit er aan vastgegroeid. Dus als je die niet meer hebt, die afleiding, dan kom je alleen maar bij jezelf steeds uit. En misschien ontdek ik wel een andere manier waarin ik in een afleiding ga. Dus ja, misschien ontdek je gewoon weer iets van mezelf. En misschien ook wel helemaal niet. Misschien blijf je juist daardoor steeds wel beter bij jezelf, in de verbinding met jezelf, met gewoon het hier en nu. Want die smartphone haalt je steeds weg uit het hier en nu. En als je die dus niet meer hebt, dan kun je maar op één plek zijn. Dat is hier. Ik ben wel iemand die dan geneigd is heel snel mee te gaan in de stroom van de dingen, werk, alles gaat heel snel. En ik probeer wel momentjes in te bouwen dat ik mezelf probeer af te remmen en rustig aan probeer te doen. Maar ja, ik weet niet, toch is dat lastig. Gaan we niet nog een beetje deze kant op? Ja, genoeg Oké. hoor. Ja. Ik merk gewoon als ik dan de natuur in ga dat het gelijk al een soort van me meer tot stilstand brengt of zo. En het leek me een extra uitdaging om ook soort van het echte besef van tijd. Dus, ik heb ook geen horloge straks en geen telefoon. Echt even kwijt te raken. Ik weet niet zo goed wat het met me gaat doen. De uitdaging. De uitdaging om te kijken, wat doet het? En goed, ik hou van buiten zijn, dus ja. En dan is het eigenlijk nog beter om het een keertje te doen zonder dat je altijd maar foto's en video's wil maken. Want dat wil ik heel graag. Ik wil heel graag alles vastleggen. Ik hoop dat ik het op een gegeven moment los kan laten. Dat ik niet weet wat het volgende is dat ik ga doen. Of wanneer het volgende is dat ik ga doen. Dat ik echt helemaal in het nu leef. Nu denk ik van, geen probleem, moet wel lukken. Dus, maar ja, misschien dat ik over 6 uur denk van, mag ik nog een keertje even een fotootje maken? Of toch even een WhatsAppje kijken of zo. En rustige 24 uur, even lekker een beetje bijkomen van de grote mensenwereld. En ik laat me wat dat betreft ook wel verrassen. Voor hetzelfde geld komt er iets waanzinnigs in mijn hoofd. Of misschien is het gewoon even lekker rustig 24 uur en ga ik daarna weer door met mijn drukke leven. Kan ook. Welkom allemaal. Fijn dat jullie er zijn. We hebben natuurlijk al een beetje zo kennis gemaakt in de tijd, de uren hiervoor dat we er al zijn. Maar fijn dat jullie er allemaal zijn, dat jullie mee willen doen deze 24 uur. En dat jullie kunnen overgeven aan ons om in volle ontspanning het weekend in te gaan. Mijn intentie is om jullie een mooi weekend te bezorgen, samen met iedereen die hier achter het scherm ook meehelpt. Om jullie vol ontspanning en opgeladen weer naar huis te sturen. En hopelijk jullie te verwonderen en te verdiepen en te verbinden. Dat gaat lukken en dat we hier een mooie veilige setting ook kunnen creëren met z'n allen. Waarin iedereen lekker zichzelf kan zijn. Het begint een beetje spannend met de onbekende groep. Maar toch helpt zo'n tentje opzetten, op die manier contact maken, helpt gelijk. Ik heb eigenlijk geen verwachtingen verder van. Ik zit hier gewoon, ik vind het nu al fijn, dus ik ga er over in. Ja. Het lijkt me aan de ene kant echt een uitdaging om 24 uur offline te zijn. En aan de andere kant hoop ik dat het ook een verademing zal zijn. Vandaag hebben we water en brood voor jullie. Nee. Uur opgedaan. Back to basic. Klinkt stom, want ik wil niet iemand zijn die toch afhankelijk is van zijn mobiel. Maar als ik merk hoe vaak ik even kijk hoe laat het is, of ik een appje heb, een belangrijk mailtje. En ook nu weten dat ik 24 uur lang niet bereikbaar ben, is wel spannend. Dus dat moment, het is een overgave. Ja, maar ik kijk er wel naar uit. Ja, dan is het moment daar, jongens.
dat wij jullie willen vragen om je telefoon en horloge in te leveren, omdat we 24 uur offline gaan. Komt die uit? Wat je, dat is, nog wat batterij over hebt morgen. Ja. We zullen er goed voor zorgen. We zijn hier in een prachtig natuurgebied vlakbij Deventer. En dit is de plek waar we onze deelnemers meenemen 24 uur natuur in. Dat is echt een moment voor mensen zelf om echt te onthaasten. We vragen ze hun telefoon en horloge ook in te leveren om echt los te komen van tijd, van thuis. En helemaal in het hier en het nu te zijn. Ik denk wel dat wel het geen besef van tijd gepaard kan gaan met dat bijvoorbeeld momenten alleen in het bos of alleen ergens lang kunnen duren. Dus ik denk wel dat dat een spannend dingetje gaat worden. Ja, dat het een uitdaging gaat zijn. Ja, echt weer de rust in mezelf vinden. Door de connectie ook met de natuur. Dus dat de ruis even weg is en dat er tijd is voor echte connectie met mensen die ik nog niet goed ken. Weer tot nieuwe perspectieven mag komen en geïnspireerd mag worden. Dit is een van de mooiste events van iedereen om te begeleiden. Om dat proces te zien van mensen. Je bent langer bij elkaar. Letterlijk 24 uur, natuurlijk met een nacht ertussen. Maar je ziet hoe mensen een beetje schuchter aankomen, kennen niemand. Ja, een grote groep onbekenden. Welkomsrondje merk je al dat er wat ontspanning komt. En dan letterlijk 24 uur later zijn mensen totaal vertrouwd met elkaar door de diepgang, door de verbinding die is ontstaan. Dus mensen vertrekken weer en opgeladen van de rust en de stilte die ze hebben ervaren, maar ook gewoon van de verbindingen met elkaar. Hier zijn we op de plek waar we zo meteen gaan verspreiden. Dat is dit pad en aan de weerszijde van het bos kun je een plekje zoeken. Jullie hebben allemaal een schrijfboekje en een pen meegenomen. Dus als je gedachten hebt, dan kan je die opschrijven. En geniet vooral even van het zijn. Heb geen doelen van ik moet levensvragen oplossen of zo. Nee, kijk maar wat er komt als je met jezelf bent. Geniet ervan. Een onderdeel van deze 24 uur is dat mensen langere tijd in stilte in het bos verblijven. Dus die hebben zich verspreid hier in het bos om een aantal uur op zichzelf te zijn. En dat is een heel mooi proces om te zien waar mensen tegenop kunnen zien van wat moet ik met die tijd. En als we net uiteindelijk vanavond bij het kampvuur gaan delen, horen we de ervaringen van mensen. Nou, de een vond het vreselijk en de ander heeft genoten. Het was een cadeautje voor zichzelf om even niks te hoeven en dus los te zijn van tijd. Nou, op het moment dat we dus zeg maar in stilte in het bos gingen zitten, liggen, zijn, dacht ik van nou, ik ben benieuwd hoe lang ik dit ga volhouden. Dan denk ik van ja, en door. Ik heb nu lang genoeg gezeten. Ga nu iets doen, gaan we weer verder wandelen. Dus ik dacht van nou, ik ben benieuwd hoe ik dit ga ervaren. Ik kwam op dat plekje aan en ik voelde, oh, dit is mijn plekje. Ik zag allemaal mos liggen. En ik dacht, ja, ik ga eerst even lekker slapen. Ik ga gewoon even tot rust komen. En ik voelde ook gelijk die rust. Ik kon me er gelijk aan overgeven. Maar ik was wel verrast dat ik zo snel die rust vond. Het wisselde zich heel erg af van, volledige ontspannenheid eigenlijk. Maar daarnaast ook direct weer mijn hoofd die zegt, maar je kan nog echt heel veel andere dingen doen terwijl je hier ligt of zit of bent. Ja, en de momenten van onrust, die heb ik wel snel in de gaten. En dan dacht ik, nee, hoeft niet. Het is oké om gewoon niks te doen. Bevrijdend op een bepaalde manier. Ook wel dwingend, maar niet negatief. Maar van, ik moet wel blijven zitten. Maar dan zit ik hier maar lekker. Harmonieus, alsof alles was zoals het moest zijn. Ik hoefde me niet te bewijzen. Ik hoefde geen resultaat te leveren. Ik hoefde geen antwoorden te vinden. Omdat er zoveel naast elkaar mag bestaan. Ik had direct die ervaring, ja.
En op het moment dat je dus helemaal naar jezelf gaat, zo ervaar ik zo'n momenten in de natuur, dan ben je dus echt alleen maar bij jezelf. Vanuit die echte verbinding met jezelf is de verbinding met de ander daarna eigenlijk ook veel makkelijker. En ben je veel meer hier. Let een beetje. Je mag het vuur Pas op, opsteken. hè? Ja. Dankjewel. Ja, die kan... Ja. De fakkel verder brengen. Ik merkte aan mezelf dat ik, toen we daar naartoe wandelden, dat heb ik net ook al met een aantal anderen gedeeld, dat ik een beetje irriteerde aan het tempo. Ik vond het een beetje te laag. Ik dacht, ik ben van nature gewend om door te lopen. En ik denk dat als ik een kernwoord moet omschrijven, dat onthaasten is geweest. Want op de terugweg heb ik die irritatie dus niet ervaren. Dus ik merk dat ik van nature hard loop, hard fiets. Waarschijnlijk omdat ik ook vaak haast heb. En na de periode in het bos in stilte was dat weg. Dus dat vond ik grappig om bij mezelf te ervaren. En die tijd, dat ontbreken van tijd, dat is dus blijkbaar heerlijk, vind ik. Ik voelde heel erg rust over me heen komen. Van, alles is er al. Zo voelde het. Ik hoef helemaal niks meer. Ik heb alles waar ik naar verlang. En weer dat besef van wat zijn we eigenlijk ver verwijderd geraakt van de natuur. Dat had ik vorige keer hier ook heel erg. En wat is dat eigenlijk jammer. Ik denk dat ik het woord gelaagdheid eraan geef. Omdat ik echt het gevoel had dat ik door verschillende lagen moest. Dus ik liep daarheen en ik liep zo van oké, we lopen in een rijtje en we lopen er naartoe. En dan ga ik op een stoel zitten en dan is er niks. Maar toen ik op die stoel zat had ik nog steeds het gevoel dat ik allemaal dingen moest. Dus toen dacht ik oké, dan ga ik mediteren en dan ga ik schrijven. En dan ga ik even omheen kijken. Dus een soort van heel erg zo gepland. En ik kon het niet heel erg loslaten. Dus nou goed, toen zat ik soort van in de weerstand. En toen dacht ik, oké, ik voel me heel onrustig en ik voel weerstand en ik wilde niet schrijven en ik wilde het allemaal niet. En toen merkte ik dat ik wat meer bij mijn gevoel kon komen en dat ik ook wat meer kon vertragen. Zo. En toen kon ik me al wat meer verbonden voelen met mezelf en met wat er om me heen was. Maar dat ging dus de hele tijd heen en weer. Dat was heel gek. Ik denk dat mezelf me het meest verrast heeft. Als in dat ik gewoon nog even weer geconfronteerd werd met mijn eigen gedachten, zoals ik net zei. En dat is niet per se iets negatiefs, maar wel dat ik in het normale leven die gedachten wat meer soort van negeer of soort van een ander focuspunt kies, namelijk mijn telefoon. Of afleiding kies of iets dergelijks. En dat ik nu gewoon alleen moest zijn met mijn gedachten. En dat ik geen besef van tijd had. Ik had echt geen idee hoe lang het nog duurde. En de overgave daaraan heeft me denk ik het meest verrast. Het ging eerst in vlagen zo van oké, ik ben heel relaxed. En nu weer van oké, iets doen en dan weer rustig. Op een gegeven moment was het gewoon... Ja, dus het verraste me dat ik eigenlijk wel gewoon die rust kon pakken, nemen en kon loslaten. Ja. Hoe snel je daar weer uit bent, dat verrast me wel. Hoe snel je toch een gedachte of iets waar je dan toch weer mee aan de haal gaat en dan ben je er weer eigenlijk uit. Dat is echt heel snel. En tegelijkertijd, hoe snel als ik dat waargenomen heb, dat ik ook direct eigenlijk daardoor weer hier kan zijn. Dus het kan gewoon echt in een seconde weer veranderen.
Dat vind ik heel mooi eigenlijk, want daarmee heb je eigenlijk goud in handen. Ik dacht ook, kijk, dit moment heeft eigenlijk, kan los van dit hele weekend ook, kan ik morgen ook weer ergens anders gaan doen. Daar heb ik in principe niemand voor nodig. En tegelijkertijd ook weer wel, want ik heb dit nog nooit eerder op deze manier gedaan. Ja, ik ga wel eens eerder een uur alleen naar het bos. Maar dan heb ik altijd mijn telefoon en dan kan ik weer gaan. En door nu los te zijn daarvan, kom je eigenlijk veel meer in dat moment van nu. Maar dat is wel heel waardevol om te hebben ervaren dat ik het wel zelf kan. Ik merk aan alles dat ik minder in mijn hoofd zit, dat ik ben onthaast. Dus dat is hopelijk heerlijk voor de nacht. En ook gewoon wel weer nieuwsgierig naar wat morgen me brengt. Ik hoorde natuurlijk al de krekels lekker, hoe noem je dat, krekelen? Heeft het een naam? Ik weet het niet. Dus dat is dan lekker achtergrondgeluidje en kijk wel naar uit. Lekker in mijn bedje te gaan liggen. En we weten dus ook niet hoe laat we op gaan staan. Dus dat vind ik wel gek. Dat ik denk, oké, je geeft je soort van helemaal over aan het proces. Dat is wel gek. Dus ik heb geen idee. We gaan het zien. De stilte, zo, dat is al heerlijk. Dus ik verheug me al gewoon lekker in die slaapzak zo op te krullen. Is dat te warm? Ja, ik vind het steeds warmer worden. Hier staat twee water. Ja, zo'n schone beker. En hier staat het buiten. Ben jullie zover? Ja. Dan gaan we in stilte verder. Ik hoop dat ik het gevoel mee kan nemen dat je als mens eigenlijk heel weinig nodig hebt. Tijdens het wandelen voelde ik het ook weer. Wat heb ik nou eigenlijk nog nodig? En ik weet nu al, als ik thuis kom, dan heb ik weer van alles nodig. Wat ik helemaal niet nodig heb. En ik hoop dat ik dat een beetje kan vasthouden. Je draagt het gewoon bij je. Altijd. En door even helemaal los te komen van je gezin en van die telefoon, de tijd, realiseer je dat gewoon alles er is. En lukt het me om echt hier te kunnen zijn. En daar praten we heel veel over, overal met mensen. Alleen juist door niet te praten en door gewoon alleen die momenten van stilte die we meerdere keren hebben gehad, kun je het pas echt ervaren en voel je het gewoon in je lijf. Dat het gewoon goed is zoals het nu is. Dus dat neem ik mee. Voor als ik het weer even kwijt ben, dan weet ik eigenlijk, je hoeft eigenlijk alleen maar één ding te doen. En dat is gewoon stil zijn. Ja, dat vind je eigenlijk alleen in de natuur. En dat is heel bijzonder. En het is heel goed om daar af en toe naar terug te gaan. En die rust ook in jezelf zo te zien als reflectie van de natuur. Dus ik denk dat ik wat bewuster af en toe eens gewoon naar buiten ga en dat ding gewoon thuis laat en zeg, ik ben daar over een x aantal uren weer. Dus ik hoop dat ik dat mezelf, dat ik dat voor elkaar ga krijgen om dat ook echt daadwerkelijk te doen. Want ik vond het echt lekker om zonder tijd in de natuur te zijn. Zonder tijdsdruk of iets van buitenaf. Dus dat hoop ik mee te nemen. Ja. Ik weet het wel. Gewoon zoek de rust op, laat de telefoon, even loskoppelen. Je weet het wel. Maar door dit te ervaren is het nog een keer extra bewust. En misschien nog een extra trigger om het dan te gaan doen. Ja. Ik laat het idee los dat we van alles moeten bereiken en hebben. Ik laat het los dat ik altijd wil dat mensen mij begrijpen. Dat was eigenlijk een beetje naar aanleiding van het gedichtje. Alle deelnemers kwamen tot de conclusie dat ze door deze 24 uur in de natuur bij zichzelf ontdekten waar het echt om draait in het leven. De mooiste ontdekking was
Door het samen te doen ontdek je meer dan alleen.